Het Vastelovens Monumenten-elftal. Ja, de opstelling is bijna compleet. Verzund op 11 plaatsen in Limburg geweer om het verhaal van het Vastelovens monumentje op te holen. En met die monumentjes is een elftal geformeerd. Dat vind ik zo ganz truc. Met alle bijdragers op l1.nl. Vandaag de laatste. Ja. Zo net op tijd voor de Vastelovend. Dat komt toch goed uit. De spits van het team komt uit het Keienrijk, oftewel uit Geisteren. Er ligt een grote zware zwerfkei als basis voor de Vastelovend. En we kregen dan meteen nog gratis een monument bij. Dus dat kan dan meteen op de bank voor het geval dat. De Worst in Geisteren bij Stan Kuhne, daar had ik bijgekoud, Rian. Te beginnen met het alleroudste monument. Als de gaat wel vertellen, Geer. Je ziet hier de kei. De kei van de kei is in Geisteren geplaatst in 1963. Dat kun je nog eronder fijn zien. De Carnavalsvereniging bestaat sinds 1959. En 4 jaar later hebben ze dus het symbool van de Geisterse carnaval, de kei, hebben ze hier neergelegd. En nu is het zo, dat hebben we bij meerdere Vastelovens monumenten gehoord, dat die wel eens kunnen verdwijnen. Dit is een kei van, nou zeker 1000 kilo, maar misschien nog wel meer. Ja, dus 1387 kilo om precies te zien. En toch is ze een keer voet geweest. En toch is al vrij gauw is zijn ontvreemd door zijn buren, de Wienburen uit Wansum. Die hebben hem meteen weggehaald. En daar had hij even gelegen. Maar gelukkig waren een paar stoere mannen uit Geisteren die dat ding uiteindelijk toch teruggevonden hebben. Maar wacht, heel even terug. Wie kiest er nu ongezien 1300 kilo voet? Ja, vroeger hadden natuurlijk nog geen mobieltjes en dergelijke. Dus zo was dat iets makkelijker. Dus in het holst van de nacht hebben ze dat ding toch met de Wansum gekregen. En uiteindelijk is hij dus hier weer samen met het gilde hier uit Geisteren. Hebben ze dat ding op in de Malle Jan noemen ze dat. Hebben ze hem teruggebracht naar Geisteren. En nu is ze vastgemetseld en alles, kan geen kant meer op. Dat kan geen kant meer op, nee, precies. En toen die ook weer teruggeplaatst is op deze plek, hebben ze een perkament gemaakt. En daar hebben ze alle inwoners van Geisteren hebben daar hun naam op geschreven. En dat hebben ze ook meteen ingemetseld onder de steen. Dat let eigenlijk net voor de steen. En dat wetger zeker, dat lekker nog? Dat let er nog, ja. En kiet je niet af en toe even de kriebels om te kijken? Nee, toch niet. We doen ieder jaar wordt de kei natuurlijk ook schoongemaakt, net voor de vastenavond. En vroeger werd het altijd gedaan op zaterdag voor de carnaval. Maar nou hebben we vast verplichting op zaterdag, dus doen we dat de week hier. Maar ik moet zeggen, ik heb nog nooit echt het idee gehad van je moet er toch eens onder gaan kijken of het er nog wel ligt. Maar we geloven maar wat er altijd gezegd is, dus we gaan ervan uit dat nog steeds zo is. Soms is het verhaal gewoon mooier. Zeker dat, ja. Je kunt van het andere monument, want je hebt er later met het jubileum ook nog eens gaat bij laten zetten. Ja, dat klopt. Het is een zuilneven. Bij het 3x11 jubileum in 1991. Toen hebben we dus een zuil erbij geplaatst door de Aalt Prinsen. En dat is een van de enige zuil eigenlijk nog ten over is gebleven van het Aalt Kasteel, hier in het dorp. Dat eigenlijk volledig is verwoest in de Tweede Wereldoorlog. Dus hebben ze nog eigenlijk één zuil van teruggevonden. En dan hebben we mooi kunnen gebruiken om dit beeld bij te zetten. Ja. Het Vastelovens Monumenten-elftal. Voor de ganse opstelling, kijk op l1.nl.